gaat een hobbel over en een halve scherm pleurt eraf. Lekker man. De brokstukken vliegen er letterlijk vanaf. En toen werd ik een beetje moe en zag ik de bocht weer niet goed. En toen vloog ik weer tegen mijn vaderbouw aan. Ja, mensen gaan dit echt niet geloven. Mensen gaan echt denken dat ik iedereen in de zijk neem. Maar het is echt waar. Zover een vrouw achter het stuur. Oh, I fucked up. Nou jongens, ik ben al 3 uurtjes onderweg. Mijn telefoon was uitgevallen, dus ik had even stress. Want ik wist niet hoe ik moest rijden. Maar ik ben een super aardige man tegengekomen. Die heeft een boerderij en daar mocht ik mijn telefoon even opladen. Dus dat is mijn update. Lim belt mij. Nou, dit is echt weer een rattenplan. Welk is het? Wat is hier aan de hand? Tal, zeg jij het eens. Wees goed de pest, ja. We gaan weer op stap, hè. Pap, wat denk jij? Geen idee. Dieselben müden Fratzen jeden Morgen in der Bahn. Die gleichen grauen Tage schön ordentlich geplant. Der Bagel ist okay, der Kaffee schmeckt nach Fuß. Aber bitte schön freundlich, na wie geht's, danke gut. Alle stehen immer 24-7 unter Strom und sind glücklich über 5 Minuten 7 auf dem Klo. Ist doch alles installiert, bilanziert, finanziert, illustriert. Kein Karriert, privatiert, DIN A4. Und auf einmal fällt dir auf, alles dreht sich im Kreis. Du fragst dich, hab ich schon alles gesehen und da reicht. Hey Lynn, zie je dat? Dat is een Duitse overweggang, jongen! Eindzoek, Leute, guck mal! Nou jongens, ik voel weer een Polonaise aankomen, alleen dan deze keer met de scooter. Ja, gelukkig zijn de Duitsers gewend. Ja, dat is waar. Und dann fehlt dir die Zeit, denn der Zeiger bleibt nicht stehen. Alles geht mal vorbei, lass uns leben, Dicker. Lass uns leben vor dem Tod, so richtig übertreiben. Lass uns leben vor dem Tod, wir haben doch. Warum sollen wir da hoch, wenn hier das Paradies ist? Komm, genieß es, dieses Leben vor dem Tod. Weißt du noch, Dicker, als wir jung waren, war noch alles witzig. Aber nur einmal nicht geguckt, dann bist du... Oh my god, jongens, de Duitse McDonald's. We zijn er. We gaan ze even lastigvallen, even overvalletje plegen op Milin. Ja, tuurlijk. Ze heeft er zin in. Nou jongens, net zoals de vorige reis vliegen de brokstukken er weer vanaf. Lekker bezig, Lim. Ja joh. Nou, mijn vrouw gaat een hobbel over en een halve scherm pleurt eraf. Lekker man. De brokstukken vliegen er letterlijk vanaf. Ja, deze moet echt achterin, denk ik. Hing, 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 hing. Kom en we doen. Hing, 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 hing. Die brommer die doet. Hing, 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 hing. Die brommer die doet. We reden over een hobbeltje, maar dat hobbeltje was iets hoger dan ik had ingeschat. Ja. En wij vliegen naar voren en ik klap met mijn hoofd tegen dat bord aan, breekt dat laatste stuk af. En dus dank je wel, Maas. Ja, nou ook een half scherm. Nou, slimheid. Ja, de brokstukken vliegen er wel weer vanaf deze keer. En deze keer is het niet mijn schuld, hè. Laat ik het wel even voorop stellen. Ja, maar deze keer heb ik niks gedaan. Dat vind ik wel leuk. We hebben dat met gemak. Nog 2 uur rijden, 68 kilometer. Ja. Oh, dan is het 10 uur. Dan redden we het inderdaad wel waarschijnlijk. Dat redden we wel. Oh. Je rijdt 30 kilometer in een uur. Nee, veel meer. Want hier... Ik ga even de kerstbomen filmen. Oh. Kijk jongens. Merry motherfucking Christmas. 3 hours later. We zijn in een horrorfilm terechtgekomen, jongens. Philip, we zijn in een horrorfilm terechtgekomen. This is how we die, man. Nou jongens, wederom laat Google Maps ons allemaal rondjes rijden. Ik weet niet wat zijn probleem is, maar volgens mij is die heftig aan het spacen. Dit kan niet. Nee, dit is niet hetzelfde punt, of wel? Jawel. Jawel, oh my god. Sagst, es geht uns viel zu gut in diesen kranken Zeiten. Schaust traurig in ein leeres Glas hinein. Ja, ich bestell. Hey Lynn, volgens mij ben jij een beetje trip, man. Ja, ik denk het wel. Nou,
jongens. Inmiddels heeft Lynn haar kont een hartslag. Mijn kont voel ik niet meer. Dus gaat lekker. 20 minutes later. Jongens, what the fuck, jongen. We worden echt op fucking rare wegen gestuurd. Nou jongens, we hebben Playboy Bunny gevonden. Echt? Hij wou voor de scooter van Lynn zelf wordt plegen. Maar zo bijna plat. Ja. Dag Flappy. Nou jongens, 10 rondjes verder en 10 zandpaden verder. En ja, we zijn er nog niet. We hopen dat we het hotel op tijd gaan halen. Want de receptie is er maar tot 11 uur. Dus dat wordt nog wel wat, denk ik zomaar. Oh mijn god jongens, weer een zandpad. Ik ga echt dood hier. Wat heb je nou weer gedaan, Paul? Ja, weet je, ik was dus zeg maar Duitsland ingereden met Lynn. Met een opgevoerde scooter. Dus dat is sowieso misschien al niet het slimste. En toen werd ik een beetje moe. En zag ik de bocht weer niet goed. En toen vloog ik weer tegen de lantaarnpaal aan. Ja, mensen gaan dit echt niet geloven. Mensen gaan echt denken dat ik iedereen in de zeik neem. Maar het is echt waar. Ik ben weer tegen de lantaarnpaal aangeklapt. Ik weet niet hoe ik het elke keer doe in die bochten. Maar ja. Dat is gewoon echt gebeurd. Ik snap het zelf ook niet. Ik vind het echt fucked up. Maar ja, nu moet iemand dus die borg betalen. Lynn is fucking scare. Dus ik blijf waarschijnlijk heel de nacht in het kut. En de telefoon is weer leeg. Ja. Zowel die van Talita als van mij. Ik moet hier gewoon blijven slapen, denk ik, heel de nacht. Ja, en dan? Moet ik op straat slapen? Ja, ik denk het wel. Ja, ik kan vragen. Ik bedoel, ik heb 2 bedjes. Misschien mag je hier ook slapen, maar ik denk het niet. Het zou heel gezellig zijn. Ja, dat wel. Prank, motherfucker! Ik ben trouwens wel tegen lantaarnpaal aangeknald, maar de rest is gewoon een grap, toch? Zie je lekker dekentje en een beetje, komt wel goed. Zo. Je bent me erin. Zo, als mijn moeder zou nooit zo reageren. Damn. Dit is ons hotel. Blijf maar lekker, in een cel in. We wilden per se in een gevangenis slapen. Jongens, hier heb je de bedden. Kijk, je moet klimmen. Ja, heel nou, climb up, motherfucker. Niet dieven. Niet je hoofd stoten tegen. Ik wou zeggen tegen de lantaarnpaal, maar tegen het dak. Ja, nou, daar zit ze dan in ons celletje. Ja, ik vind het echt jammer dat ik deze deur niet op slot kan doen. Dat vind ik echt heel spijtig. Maar goed, het is een leuk detail. Ik zou graag opgesloten. Dan gaat ze er vandoor met mijn scooter. Dat had ik voor de grap waarschijnlijk wel gedaan. Nou, en jongens, het kutste is, net als in een echte cel, moet je gewoon in dezelfde kamer schijten. Er is letterlijk geen privacy niks. Lynn kan gewoon letterlijk vanaf dat bed, met een kopje daar, kan ze gewoon zien hoe ik hier op de wc zit. Nee, dat is fijn. Dat is echt top. Fantastisch. Ja. Ja, dat wilden we. Nou, en dan heb je hier de spiegel. Die is ook helemaal top. Ja, ik vind het wel een leuk kamertje, dat wel. Kijk, als ik nou moet plassen, dan is Talita gedwongen een peuk te roken. Ja. En als Talita nou moet plassen, dan ben ik ook gedwongen een peuk te roken. Ja. En als jij moet poepen, dan ben ik gedwongen om 4 peukjes te roken. En in de stank te zitten. Ja. Oh, dat is nog het ergste. Maar er zijn beneden ook wc's, dus dat is ook wel een optie. Ja. En dit is de douche, jongens. Dus als Lynn even met haar hoofd deze kant op draait, dan kan ze mij zien douchen. Ja, ook echt net. Ja. Ik moet wel veel moeite voor doen. Ja. Dit ziet er zo droog uit. Die tas ziet eigenlijk. En die helm naast de pot. Ja, nee, dat is echt hoe een cel eruit zou zien. Oh, jongens, ik ben hier veel te vaag voor. Ik ga stoppen met filmen. Of nee, toch niet? Nou jongens, ik zat na te denken. Wat als ik zit te dromen, ik word wakker. Ik denk, oh my god. Dan zeg ik, ja, wat als ik het bed uitdief? Hoe vaag is het als ik gewoon wakker word en super vaag in één keer jou op de grond zie liggen in een gevangenis? Dat is kapot vaag. Ja, maar ook, kijk die schilderijen. Als je s'nachts wakker wordt en je draait je om en je doet je ogen om. Je drijft je om. En je hebt er echt één bij je hoofd gewoon eigenlijk. Ja, wat. Je hebt er één echt heel dichtbij. Wat een knappe vent, jongens. Kijk dan. Nou. Die wil je in je slaapkamer, toch? Oké, nou dat was de roomtour, guys. Thanks voor de vaagheid. Nou jongens, en zoals altijd laat ik weer een sticker achter. Lekker bezig, Lynn. Rebel. Nou jongens, big surprise. We eindigen weer in de gevangenis. What the fuck did you do? Ja, een joint gerookt.
Oh, nein. Een cliffhanger. Tot volgende week, braadwoesjes. Een beetje heel dag een kroon dragen, je biertje drinken. Lekker man. En we hebben iemand gezien die heroïne aan het spuiten was op straat. Daar was ik best wel verbaasd over, hebben we nooit gezien.